hebben een hele leuke winkel waar allemaal leuke mensen komen. Ja. Een hele Haagse winkel. En waar de fine fleur van Den Haag allerlei broodjes komt eten. Ja. Zo kan je hier een broodje Henk Bres kopen. Oh. Je kan een broodje Bobby Eden kopen. Ja. En je kan een broodje René Bom, de nachtburgemeester, kopen. Zo, dat is ongelooflijk. En er zit dan waarschijnlijk allemaal kip op, of niet? Ja, dat is allemaal verschillende soorten kip. Ja. Bij Bobby, broodje Bobby Eden liggen er twee eieren op. Oh, mooi. En bij Henk Bres zitten er een hoop vette dingen op. Henk is nogal aan de maat. Maar goed, hier gebeuren de dingen die ertoe doen. Ja, zo is net de nieuwe cultuuragenda gebracht. Oh ja. Ja. En dat is deze maand, elke maand ligt er nieuwe cultuuragenda van Den Haag hier. Ja. Deze maand is het met de kraaien en met Time Here. Twee groepen die er echt toe doen in Nederland. En wat kan ik daarmee zeggen? Ja, nou misschien dat ik regelmatig langs kom om even wat nieuws op te doen hier. Ja, dat kan. Ja hoor. S'ochtends tot 12 uur staat de koffie klaar. Okay. Iedereen bedient zichzelf hier. Ja. En anders wil ik het ook nog wel inschenken hoor. Ja. En je bent te vinden op internet? Nou, gewoon Facebook, Victor Meijer. Ja, en dan hou ik het altijd bij hetzelfde. Dan zeg ik altijd, doe niet moeilijk, hou het simpel. Dat scheelt elke dag weer een rimpel. Zo is dat. Bedankt.